ben Jasna Rookegem, founder van Jasna Rock, het allereerste modetechnologielab in België. En op 10 december neem ik jullie graag mee in mijn teletijdsmachine naar de toekomst. Ik zal het onder andere hebben over hoe je je emotionele intelligentielevel kan verhogen, hoe we het brein koppelen aan kleding en hoe we als het ware een augmented human kunnen worden. De toekomst die bouwen we niet, of die creëren we niet door er enkel over te praten, maar door het te prototypen en te bouwen. En daarom heb ik enkele live demo's voor jullie in petto. Zijn jullie al nieuwsgierig naar deze speculatieve toekomstscenario's? Vergeet dan ook niet op tijd jullie stoeltje te verzilveren. Let's manufacture de toekomst together. Samen in Brussel.